Begin nu het betidende zinnen erbij, maar er kwam ik weer meer bewolking. Joen ruint het vanuit het zuidwesten bij. En vannacht wordt het weer droog, klaart het op. Temperaturen zijn 5, 6 of zo'n graden. En de wind zal tijdelijk hut wezen, krijgt 6 ont zo'n in het kustgebied en komt dan uit zuidwest tot west. Maar die wind houdt hem stadig gewoon weer del. Monodai. Eerst nog wel droog waar, heel misschien zelfs een glimpje zinnen. Daarna komt de bewolking, in de midden het ruimwetter en de temperaturen monodai zouden er bij de zo'n of de 8 graden heen. Ja, de wind die ziet het letter het noordoosten op en zal matig en vrij krachtig worden. Zoeken we de mooie jonge de nacht, dan kunnen we natuurlijk even opkleden, maar een paar buien. Maar die opkleding zou vooral letter in de nacht de min 1 of wel plakken misschien wel min 2 graden. Dus gewoon ze opgledens. Maar zo blijft het net. Vreet nog wel een koude dag, maar een temperatuur om bij de 4 graden heen. Maar sneeuwen s'nachts zijn 9 graden, sneeuwen is warmig waartype. Vreet is even wat rein, of het zal een meest droege dag wezen. Sneeuwen uiteindelijk zigzag en s'nachts weer eens even wat buiig. Ja, dan is de winter nog heel tijd 4 voort. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.